Ik heet Sam. Sam? Ja. High five, man. Breda Nu. Je weet het meteen. Het is vandaag Dierendag. Het is de dag dat het vandaag om dieren draait en niet om mensen. En wij zijn hier bij Boerderij Wolfslaag om de dieren eens even lekker in het zonnetje te zetten. Hoe heet jij? Nee? Kan jij me misschien vertellen wie dit precies is? Ja, zeker. Dit is Marne, een Nederlandse landgeid, een vrouwtje. Ze is ongeveer 6-7 jaar en ze is getraind door mij en zo meteen gaan we een show geven. Goed zo! Wat vinden jullie van de boerderij? Leuk. Ja, wat vind je het leukste? De geiten. Geiten, jij? Ook de geiten. Het is best wel leuk bij de boerderij te zijn. Ja, wat is jouw lievelingsdier? Een pauw. Een pauw. En hebben ze hier ook pauwen? Ja, dat zit ongeveer daar zo. Ik heb ze gevonden hoor, de pauwen. Wat vind je ervan dat je één dag in het jaar lekker verwend kan worden? Dat heb ik ook heel sterk, ja. Vind je het leuk hier? Ja. Wat vind je het leukste? Geitje. Is geit jouw lievelingsdier? Ja, maar het is niet een huisdier. Nee. Heb je zelf een huisdier? Ja. Wat Frits? Hij is een poes en een heel loesje. En doe jij loesje wel goed verwennen op dierendag? Ja. Ja, krijgt hij extra snoepje? Nee. Ik ga nu even konijn voederen, kijken of ze willen. Kom maar. Eten. Pak hem niet vol. Pak hem, ja. We staan hier bij Lotte het paard en kan je er misschien iets over vertellen? Ja, Lotte het paard is een tinker. En tinkers komen van oorsprong uit Schotland, Ierland. Daar komt zij ook vandaan. Toen is zij jaren geleden inmiddels alweer naar Nederland gekomen. Naar een speciale tinkerstal. En die vangen allerlei verwaarloosde en ook tinkers uit het buitenland vangen zij op. En richten zij verder af en vervolgens is zij hier naartoe gekomen. Hoe vind je het hier op de boerderij? Goed. Ja? Hoe heet je? Joris. En wat vind je het leukste hier? Nou. Wat vind je het leukste? De geitjes. Ja? En wat is jouw lievelingsdier? De geitjes. Heb je thuis ook een geitje? Nee, poes. En hoe heet die? Sam. Sam? Sam. Ik heet Sam. Sam? Ja. High five, man. Lekker man. Breda Nu. Je weet het meteen.